Dr. Izzy Gerstenbloed heeft vandaag aangegeven dat het aantal coronabesmettingen op Curaçao nog steeds op 11 staat. Daarvan is zoals bekend 1 persoon overleden, 3 zijn hersteld. Gerstenbloed gaf vandaag tijdens de persconferentie aan dat het van groot belang is dat iedereen op Curaçao zich aan alle maatregelen houdt. Als we ons niet aan de regels houden, sterker nog, als we ons niet beter aan de regels houden, dan zijn alle maatregelen voor niets, aldus Gerstenbloed. Hij deed een dringend beroep op de bevolking om zoveel mogelijk thuis te blijven. Wel gaf hij aan dat mensen die normaal bloed geven aan de bloedbank dit gewoon moeten blijven doen. Als je een brief hebt, ga naar de bloedbank, want dat blijft hartstikke nodig. Aldus Gerstenbloed. Tijdens de lockdown die sinds deze week van kracht is op Curaçao mogen alleen bedrijven met een vitale functie open blijven. Bouwbedrijven staan daar niet meer op en daarom moeten ze per vandaag de deuren sluiten. Dat werd vandaag gezegd tijdens de speciale persconferentie van de overheid die dagelijks wordt gegeven. Kleine bouwwerkzaamheden, bijvoorbeeld in het ziekenhuis, mogen wel doorgang vinden tijdens de lockdown.